Op CBS de Rijnboog in Burgum waard na 43 jaar afscheidnaam van juf Els. We mochten natuurlijk thuis wachten totdat we opgehaald zouden worden. En tot onze grote verrassing stond daar dus een Els-mobiel. Met de mooie kleuren van de regenboog, de Rijnboog, de school waar ik al 43 jaar op werk. En dan mochten we instappen om hier naartoe te gaan. En dan staan alle kinderen hier. Geweldig. Echt, het was een super verrassing. Ik had van alles kunnen verwachten, maar dit wist ik niet. Dat is hier heel dik verzinnen. Dus we zijn nou, we gaan gewoon alles uit de kast hellen. En we winnen er voor de vakantie al klaar voor. Maar ja, dat slagen helaas net. Hè, toen kregen ze zelf corona. Maar nu hebben we dan uiteindelijk een feestje vieren kunnen. En wat een waar. Prachtig. Nou, oh, daar komt... Ze had een heel soort weerziet gebracht hier in Squallen. Sfeer, haar fleurigheid, haar verhalen. Ja, te volle elk om op te nemen. Een prachtig meis. En dan maar met zonder Els doen. Komt het goed? Nou, het zal zeker goed komen, maar we gaan haar zeker missen. Maar uit een tron dan trommelen we haar gewoon even weer op om in te vallen. Ze bloot zo mooi een beetje bij ons. Wat vond je het allermooist? De creativiteit van de kinderen. Dat hoor je aan het lied wat ze hebben gezongen, aan de woorden die ze hebben gezegd. Je ziet het aan de vlaggetjes die ze zelf gemaakt hebben, die ook op school mogen blijven hangen. Ja, de warmte van de kinderen zelf en van de collega's. Dat is het allermooiste geweest.